Hey daar mensen, welkom op dit dode kanaal. Het is 3 maanden geleden denk ik, zoiets. Ik ben een beetje stil omdat mijn moeder ook al slaapt en ik wil haar niet storen, want ze moet, hoeveel uurtjes heeft ze? Ze heeft ongeveer 6 uur om te slapen, want ze moet er 2:15 s'nachts alweer uit, dus ik ben een beetje stil. Dat jullie het even weten. Vandaag, zoals jullie al kunnen zien aan de titel en aan de thumbnail, denk ik, is het al vrij duidelijk wat ik ga zeggen. Nou, wat is YouTube toch een mooie plek, of niet, jongens? Ik ben gehecht. Ik ben niet gehecht geraakt aan iets of zo. Ik ben letterlijk gehecht. Zeg maar, gehecht qua. Een wond zeg maar, of ik had een grote wond en mijn huid is dus weer aan elkaar gehecht, letterlijk. De snee was 1,5 centimeter lang. Ik weet niet exact hoe diep het was, maar niet heel diep. Ik denk een millimetertje of zo, of 2 misschien. Niet heel diep. Maar ja, de lengte, daar schrik je dan toch wel weer van. Ik laat het zo wel zien, als jullie er tegen kunnen. Als jullie er niet tegen kunnen ofzo, dan moet je gewoon wegklikken. Want ik wil niet dat er 12-jarige kids over hun betaalde bedden kotsen van hun... Of overgeven, om het zo even netjes te zeggen, van hun ouders. Dat is ook weer ondankbaar, weet je. Hun geven je bovendak en jij besluit om hun kosten over te braken. Ja, maakt niet uit, maar je snapt het. Het valt dus wel mee. Ik had best wel wat pijn toen het gebeurde. Maar verder valt het wel mee. Maar ik dacht van, ik maak weer een keer een video, omdat er daadwerkelijk iets gebeurd is in mijn leven. Iets nieuws. Ik laat het nog niet zien, maar ik ga het er nog wel. Ik ga wel even vertellen hoe het gebeurd is. Pardon. Ja, dat is. Ja. Dus. Ik was dus aan het werk en ik ging dus lunchen, of dat wou ik dus doen. En, dus vervolgens had ik dus een paar glazen vast en die wou ik dus, wat wou ik daar dus mee doen? Die wou ik dus uit elkaar halen, zodat ik wat kon drinken tijdens de lunch, zodat ik dat nog met een andere collega ging doen. En wat je dus moet doen bij glazen die echt vast zitten, je moet er echt een tikje op geven, niet echt hard tikken, maar gewoon echt heel zacht kloppen, want dan gaan ze al los, zeg maar. Maar dat deed ik dus niet. Ik zette er heel veel kracht in en probeerde ze uit elkaar te rukken. En toen brak het glas dus. Vervolgens had ik dus die snee van 1,5 centimeter. En ja, het bloedde best wel erg. Dus ik bedekte mijn wond, of met mijn hand tenminste. En ik rende dus zo snel mogelijk naar een doekje of zo. En probeerde dus de wond te dichten, want... Als je dus ook bloed... Ik ga jullie tip en trick geven in het leven. Tips en tricks. Als jij een open wond hebt, dan moet je zo snel mogelijk iets hebben. Een doekje of zo. Of zoiets, zeg maar. En dan op de wond drukken, zodat je zo min mogelijk bloed verliest. Ja, tips en tricks, mensen. Abonneer. Abonneer op dit geweldige, dode kanaal. Dat waarschijnlijk een andere naam gaat krijgen. Ik bedoel, Official Fall Talk. Ik bedoel, what the fuck? Bedacht hij echt. Ik heb een nieuwe naam in mijn hoofd, maar die is ook niet echt al te snugger. Maar ik vind het wel back. Hij backt wel, dat wou ik zeggen. Hij backt wel en ik vind het best een unieke naam. Het is ook niet iets van... gerelateerd aan een game, dat je denkt van, oh, hij gaat alleen maar die game doen, maar het is wel echt gewoon een best willekeurige naam, waar ik niet meer verbonden ben, denk ik.
Ik denk het niet, nee. Maar ja, dus. Ik probeerde dus mijn wond te dichten. En. Nou ja, er kwam dus een collega naar me toe en die hielp me. Die plakte er dus wat op, maar dat hielp niet, want het bloedde er echt recht doorheen. Ik verliesde echt heel veel bloed. Ik voelde me echt heel witjes omdat ik heel veel bloed verliesde. Ja, en als jullie niet tegen dit verhaal kunnen, ik denk ook dat ik een disclaimer of een disclaimer, ja, ik weet niet, een waarschuwing in de titel ga zetten van kijk dit niet als je niet tegen bloed kan of zo. Maar ja, ik had dus die open wond en een collega kwam er dus bij en die hielp me dus, plakte er een pleister op. Want dat wil ik alvast wel laten zien. Kijk, ik heb hier zeg maar een pleister, dus mijn vingertop. Ja, dit was ook nog doorgebloed, hier. Ja, we komen straks bij de hechting, maar dat was zeg maar nog een kleine wond. Die kreeg ik ook, maar die was minder erg, daar kon gewoon een pleister op. Maar ja, die collega die pakte dus zijn auto en die. Ik mocht dus met hem meerijden naar mijn arts toe. Ik weet niet precies hoe je dat noemt, maar. Ja, we gingen dus naar mijn arts toe, of tenminste waar ik altijd de afspraken mee maak. En. Ja, nou, ik lachte dus en ik dacht van: wat gaat er nu gebeuren? Ik verlies nog steeds bloed, minder, maar ik verlies nog steeds wel wat. Ik voelde me steeds. Wittiger, nou, wittiger is dat een woord. Ik voelde me nogal witjes, laten we daarop houden. En we waren daar dus. En ja, ik lag daar. En ja, de arts die vroeg dus aan me of ik het zonder verdoving wou of met verdoving. En nou, ze raadden me dus aan om het niet te doen, om zeg maar zonder te doen. Want de pijn die je met verdoving krijgt, het kan nogal lang lijden. Want. Ik denk als ik met verdoving had gedaan, dat ik zeg maar nog steeds de verdoving voelde. Dat het wel echt een paar dagen duurt voordat de verdoving echt is uitgewerkt. Of een paar uur, of wie weet. Maar ja, ik heb de zonde gedaan en de pijn die ik voelde, het was best, ja, het was best pijnlijk, dat wel. Ik heb hem wel ingehouden, weet je, ik dacht wel van, niet iedereen in het gebouw hoeft me te horen. Dus ik dacht van, ik hou het wel in. Het was twee keer, het waren twee hechtingen. 1,5 centimeter. Ja, dus. Het gebeurde dus. Ja, ze gingen er dus doorheen. Het was best pijnlijk toen het gebeurde. Maar ja, uiteindelijk heb ik het toch gedaan. En nou ja, het moest wel gebeuren, anders dan was ik echt doodgebloed. Nou, dat denk ik ook niet, maar. Dan had ik zeg maar niet echt een hand meer om deze mobiel vast te houden. Dat wel, denk ik, maar. Ja, het bloedde dus best wel ernstig. Maar ik heb dus nu die hechting en die ga ik denk ik nu laten zien. Want kijk, dit is dus het hele slappe pleistertje wat ik er omheen heb, omdat ik net gedoucht heb. Ik had wel een handschoen om, maar het werkte niet echt. Ik heb hier een nieuwe. Maar ja, ik laat hem dus nu even zien. Even mijn haar uit mijn gezicht halen. Nou, dit is hem dus. Dit is de hechting. Zoals jullie kunnen zien, ja, 1,5 centimeter dus. Daar in het midden tussen de twee hechtingen is het alweer een beetje geheeld. Dus ja, het is zeg maar wel aan het hele, wel langzaam maar zeker. Maar het duurt nog wel even. En dat zijn dus de twee hechtingen. Het doet momenteel niet echt heel veel pijn. Eigenlijk helemaal niks. Maar het is meer van als je er echt op drukt, zeg maar. Soms dan stoot ik me wel eens ergens tegenaan op werk of zo. Of zelfs thuis. Haast niet, maar het gebeurt wel eens. En ja, dan gebeurt het wel eens dat ik. Dat het pijn doet omdat ik ergens tegenaan kom. Maar ik doe nu even de pleister erop, dus jullie zien zo weer het witte licht. Of nou ja, het witte licht. Oh, daar moet ik wel mee uitkijken dat ik niks met die hechting doe. Want het mag eigenlijk al niet, zeg maar, dat ik die hechting echt lucht ga geven. Want het moet wel echt dicht blijven zodat de wond echt goed heelt, zeg maar.
ik denk dat hij goed zit. Of... Maar ik weet niet. Oh, auw, auw, door de pijn, door de pijn. Nee, dat gaan we niet doen, want anders dan verwijder ik de hechting misschien. En dat wil ik niet. Nee, ik hou hem denk ik zo. Ja, ik hou hem wel zo. Ja, ik hou hem dus wel zo, want verder doet het nog wel pijn als ik aan de hechting zit. Dus dat is ook dom. Zit niet aan een hechting als je gehecht bent. Is een tip. Tips en tricks, abonneer nu. Ja, maar dat was dus een beetje een review van... Nou, of ja, eigenlijk een perspectief van hoe het nou is om een best lange snee te hebben en om gehecht te zijn. Mijn ervaring. Het was best pijnlijk, maar het gaat best snel en dan is het ook zo voorbij. Ja, nou, dat was het dus. Misschien dat ik weer wat meer ga uploaden op dit kanaal, maar ga er niet van uit, want... Ik heb het nogal druk met de woning en al dat, dus. Ja, ik zou zeggen, ga er niet vanuit en wie weet. Wie weet komt dit kanaal weer tot leven. Misschien niet, misschien wel. Maar ik bedank jullie voor het kijken en ja, jullie supporten mij door die like te doen. Dat zou ik erg op prijs stellen. Nog een fijne dag verder.